Oh mensen, als je afvraagt waar we zijn. Op weg naar de start van de Trakka. We gaan beleven. Frank is mee. Als het goed is komen zo meteen de profs tegen die al vertrokken zijn. Wij starten over een minuutje of 20. Gaan we beleven 200 kilometer. Af te zien. Let's go Hansie! Daantje! Zo, zoals je ziet, dat waren net de profs. Die zijn vertrokken. Hansie heeft aangemoedigd. En over wat was het, een half uurtje, 20 minuten zijn we aan de beurt. Even kort introductie van wat het nou precies is voor de mensen die het niet weten. Ik ben in Girona voor de Trakka, 200 kilometer gravel. Volgens mij is het 80 of 90% gravel of zo. Dus dat wordt ergens rond de 8 uur en misschien wel ietsje meer rijden, afzien. En vooral een prachtig parcours. Dus we gaan beleven en hier het dorpie. Zo, en dan zijn we alweer aangekomen bij de start. En als ik dan zo naar voren neus, dan zie ik weer een ratje die weer vooraan zich heeft weten te plaatsen. Frankie, mijn maatje, die staat gewoon eerste rij. Hoe die het gedaan heeft, geen idee. Maar die heeft hier gewoon de kopstart. Die is vertrokken en ik moet me hier even door de mensen heen wurmen om zo snel mogelijk vooraan te komen. We beginnen met een asfaltstuk van zo'n 5 kilometer. Ik weet niet of het hard gaat, ik weet niet of het langzaam zal gaan. Maar ik wil in ieder geval relatief vooraan, vooral door de eerste bottleneck na een kilometertje of 5 heen gaan. Waar het in één keer van 2 baans met vluchtstroken naar 1 baan gaat. In een smal weggetje aan de start van de eerste klim. Dus daar wil ik vooraan gaan zitten. Dus terwijl we hier de weg op draaien, ga ik mijn weg naar voren zoeken. Nou, zoals je ziet, het is bewolkt. We zien iedereen wel met kort. Ondanks dat is het wel een behoorlijk frisse ochtend. Ik stond nog met een trui aan in het startvak. En op dit moment is het ergens rond 15 graden. Relatief koel in vergelijking met de dagen dat het hiervoor was. Terwijl we inmiddels op een wat bredere weg zijn gekomen. En dan begint eigenlijk de wasmachine. Langzaamaan komen er steeds meer wat renners links voorbij geschoven van achteruit. En is het belangrijk dat ik ruimte weet te houden om af en toe ook weer die schuif mee naar voren te pakken. Hier rechts zien we Frankie zitten. Terwijl we nu langzaamaan via de industriewijk de stad uitgaan. En na een flauw klimmetje komen we dan in de afdaling naar de bottleneck. En ik was hier linksbuiten omgegaan met Frankie mijn wiel. Maar die klopte gewoon meteen over naar de kop. Ik dacht, dat was misschien net iets te gortig. Maar uiteindelijk denk ik toch, moet dan maar mee. Dus ik rem hier heel laat en we gaan hier als eerste en vierde door deze eerste bottleneck. Achteraf een hele goede keuze, want vanaf positie 50 was het echt behoorlijk remmen en daarna gewoon stilstaan. Succes hè! Terwijl we hier aan de voet van de klim beginnen, dus 1 en 2 aan de voet van de eerste klim. Maar dat is natuurlijk snel voorbij, want... Gaan de mannen van 50 kilo. Daar gaan de mannen van 50 kilo inderdaad. De klimmetjes komen voorbij, of in ieder geval de mannen die meteen door willen zetten en tempo willen maken. Frankie en ik proberen ons tempo te zoeken en uiteindelijk gaat Frankie ietsje voor me rijden, terwijl er langzaamaan druppelen de renners om me heen. Ik weet goed tempo te houden. Terwijl we hier op een soort tussenstukje komen, een kleine asfaltafdaling voordat we weer terug het gravel op gaan. En die gravelafdalingen, dat is in het begin van mij toch nog wel eventjes een beetje het goede gevoel zoeken. Want wat doen nou die mensen om je heen? Het gaat snel op sommige stukken. Hoeveel grip heb ik? Hoe laat kan ik remmen? En wat doen vooral de onbekenden om me heen? Terwijl ik hierin word gehaald door een Nederlander, een mountainbikertje. En je kan ook te veel risico nemen. Niet overdrijven! Dus daar roep ik ook naar hem. Want die miste daar gewoon natuurlijk wel een beetje de bocht. En dat lost hij goed op, maar hij blijft maar doorvliegen. En ik denk, zo'n gozer, die laat ik rustig rijden. Dat is maar net iets te gortig. Want het kan 1 keer goed gaan, het kan 2 keer goed gaan. Maar ik heb niet zo zin om de derde keer dan op een snuf te gaan. Terwijl ik hier achter een man zit die met iets meer tempo dan dat hij kan hebben. Want die laat hier de bocht een beetje gaan en die durft hem niet in te sturen. Dus zo zie je maar dat er best wel wat risico aan zijn in dit grote veld om met iedereen zomaar die afdaling in te vliegen. Dus je moet vooral heel goed je eigen lijn houden. Terwijl ik hier wat eten probeer te pakken. En ik word ingehaald door deze man en denk, oei wacht, snel wegdoen, want ik weet nog, dit stuk was best wel tricky, met heel veel stenen. Dus ik probeer gewoon lekker de vrijheid te zoeken om mijn eigen lijn te kiezen. En deze man komt ineens helemaal naar rechts, waardoor we eigenlijk ellebogen tegen elkaar aan kwamen in die afdaling.
Een beetje tricky, terwijl de man voor mij hier zijn voetje uitsteekt om die bocht te houden. En daar volle pas door gaat, terwijl ik hem netjes aan de binnenkant weet te houden. Dus genoeg valstrikken zo links en rechts. En nou, focus voor mij is vooral gewoon nog goed beneden komen, goed mijn zicht houden en vooral lekker vaart houden op de stukken dat kan. Want ja, weet je, tuurlijk het hobbelt, veel stenen, maar ik heb voorzorgsmaatregelen genomen. Ik rij niet met bidons op dit moment, ik rij met een camelback. Omdat ik die eerste 3 afdalingen eigenlijk gewoon vol naar beneden wilde kunnen rijden zonder me daarvoor in te moeten houden om ervoor te zorgen dat mijn bidons er niet uitstuiteren. En nou, een hoop bidons heb ik zien liggen, een hoop lekke banden heb ik langs de kant van de weg zien staan met de renners ernaast van ja, iets moet ik nou doen. Dus goede keus geweest, want ja, die stenen, die rotsachtige afdalingen, ja, dat zijn eigenlijk een soort traptreden. En ja, met hoe meer vaart je er overheen gaat, hoe makkelijker het eigenlijk is om te rijden. Dus een rem is niet altijd de ideale keuze. Wrong turn. Kwamen bij een T-splitsing en Sorry. ja, mijn Garmin gaf aan flauwe bocht naar rechts. Nou, ik nam de gewone bocht naar rechts, want dat was niet helemaal de juiste keuze. Ik moest terug. Totaal zo'n 3 keer fout gereden vandaag. Ja, dat is toch wel lastig als zeggen, ja, je moet naar je Garmin kijken en er wordt niks uitgezet. Want ja, sommige stukken waren wel echt heel onduidelijk. En ik had op dat moment gewoon even niemand voor me die me de juiste weg kon laten zien. Dus moest ik een keuze maken en in een split second dan maak ik gewoon het verkeerde. Dus balen en dan ja, moet je weer wat mannen inhalen die je eigenlijk net ingehaald had. Terwijl we hier op zo'n typisch Spaans stukje komen, een klein stukje naar beneden en dan op zo'n hobbeltje. En dan kan je gaan zitten. Hier trek ik hem even door om ja, wat momentum, wat vaart te behouden. Maar dat zijn wel die stukjes die je over de hele dag heen ja, echt wil gaan slopen. Terwijl we hier het verschil zien tussen hem lekker laten lopen of constant remmen. Kijk, dit is gewoon een rechtdoor stuk. Ik heb de afdalingen die we in het eerste 2 uur rijden, heb ik eigenlijk verkend. En daarvan weet ik gewoon van, ja, er zitten geen hele gekke dingen tussen die ik met mijn setup, met mijn bandenkeuze, met mijn fiets op dit moment niet aan kan. En waar ik niet gewoon lekker naar beneden kan rollen. Ja, gewoon goed opletten voor losse stenen. Verder is dan nog prima te rijden. Dus ik laat hem lekker lopen en ik ben op dit moment heerlijk aan het genieten. Goed temperatuurtje en die ja, wind in mijn haren, om het zo maar te zeggen, die koelt me lekker af na die pittige klim. De eerste klim ging eigenlijk best wel goed. Ik weet goed tempo te houden. Ik was vooraf eigenlijk wat onzeker. Onzeker over de vorm, omdat ik een week eerder eigenlijk 3 dagen een beetje een buikgriepje had. Waardoor ik ja, de dagen voor de Draka me nou niet heel energiek voelde. Maar ja, ik ging er lekker in, de temperatuur was goed, ik kon mijn energie lekker kwijt, ik had het leuk in de afdalingen. Dus ik vermaakte me wel. En dan komen we hier na zo'n 55 kilometer op het lange tussenstuk van 70 kilometer. En dan zit ik eigenlijk keer op keer in een groepje die gewoon net even iets te hard gaan. En deze gast die wordt hier gewoon op het vlak uit de wielen gereden. Dus ik moet er even aanzetten om ja, weer naar deze 2 mannen voor mij te rijden. En dan zien we die mountainbiker weer zitten die zoveel risico nam in de afstand. Dus ik weet niet wat hij is tegengekomen, maar hij is er weer. Ja, en die gast die nu van kop af gaat, eerlijk waar jongen, ik heb die 70 kilometer bij met de groep gezeten. Mijn god, wat een bul was dat. Die hield maar niet op en elke keer als er weer iemand uit zijn wiel ja, gelost was, dan sloeg hij weer op zijn kont van kom op, volg maar nou eens. En dan begon hij weer op kop te beuken. Nou, je zal het zometeen misschien nog wel zien hier. Nou, dan komt hij weer op kop. En dan ziet hij, ja, de volgende iemand, dan gaat hij weer een beetje zo demonstratief rechtop zitten. Van ja, kom op jongens, rijd een beetje door. Eigenlijk een beetje, ja, een beetje macho gedrag wel. En hier trekt hij ook weer vol door. Nou, uiteindelijk, aan het eind van die 70 kilometer word ook ik gewoon gelost uit deze groep. Ik had gewoon 75 kilometer lang met mijn vingers tussen de deur gezeten. En dat werd me uiteindelijk te veel. Gewoon gesloopt. We zitten nu zo'n 4,5 uur in de wedstrijd. En zijn net iets over de helft. En ja, ik ging gewoon kapot. Ik kom aan bij de tweede bevoorrading. En ik moest echt even goed koelen. Even kalm aan doen. En toen ik eenmaal op de fiets stapte, ja, kwam ik deze gast tegen. Nou, ga ik even lekker in het wiel zitten, even bijkomen. Dan beginnen we zo meteen eigenlijk aan de eerstvolgende klim. Een klim zo'n 8 kilometer. En nou, ook hier zie je altijd goed je ogen open houden. Want er is ook gewoon verkeer. Er is niks afgezet of wat dan ook. Alleen maar gewaarschuwd met borden dat er een wedstrijd aan de hand is. Dus zeker goed opletten. Terwijl we hier links een man zien die was met zijn schoenen bezig. Nou, ik weet niet wat je daaraan kan repareren, maar volgens mij was zijn wedstrijd wel gedaan, dan denk ik zo. En
ja, die man rijdt bij me weg en ik kom in een stukje te zitten. Het lijkt wat meer Nederlands gravel wat dat betreft tussen het hoge gras. En uiteindelijk komen we aan bij die klim. En die begint heel langzaam op te lopen. Maar ja, aan de hand van de mensen om mij heen zie ik wel dat het vet bij mij officieel van de soep is. Dat mijn klimmersbenen zijn op dit moment niet bestaand. En keer op keer komt er eigenlijk iemand van voorbij met een snelheid. Dan denk ik, ja, het is ook wel echt een groot verschil dat ik niet even lekker kan aanhaken of zo. Wel mooie wielen voorbij zien komen. Deze wielen heb ik al een aantal keer voorbij zien komen. Ja, zou ik toch wel ook wel eens een keer op willen rijden. Lijkt me mooi. Hier een gozer die ik ook in dit tussenstuk al eerder was tegengekomen. Nu met wat gedroogd bloed op zijn ellebogen. Dus de Tracta is zeker niet zonder risico's. Elke bochtje is listig en dan moet je de juiste keuzes in maken. Nou, zoals ik dus al vertelde, ik was een beetje zenuwachtig van tevoren over hoe het me zou gaan. Een beetje onzeker over de vorm. Ik vloog er dus wel lekker in, maar uiteindelijk raak ik helemaal opgebrand. En heb ik wat moeite om met de hitte voldoende eten binnen te krijgen. Wat moeite met mijn maag. En dat zorgt ervoor dat ik zeker in dat middenstuk een beetje leeg loop. Nou, uiteindelijk kom ik wel in groepjes die wat meer mijn tempo draaien op dat moment. En dan krijg ik weer wat meer energie tegen het einde. En dan gaat het goed. Maar ik probeer ook wel gewoon zoveel mogelijk te sparen. Dus elke keer als ik een beurtje op de kop kan overslaan, dan doe ik dat. Terwijl we dan eigenlijk ook wel weer een stuk komen waar ik wat meer kan genieten van de schoonheid van het gebied. Maar laten we wel wezen, echt Girona is het gravel Valhalla. Kijk, die klimmetjes, ja, die zou ik liefst gewoon overslaan. Als ik nog een keer naar Girona zou gaan, en dat zal waarschijnlijk wel een keer gaan gebeuren, dan ga ik daar gewoon lekker een trainingsrondje rijden over die lange, mooie gravelpaden en sla ik die klimmetjes gewoon over. Want die ze erin hadden liggen, ja, waren behoorlijk staal. Bijvoorbeeld die twee aan het einde waren echt nog behoorlijke kuitenbijtertjes. Zeker als je na 7 of 8 uur rijden die nog eventjes voor je neus geschoten krijgt. Dus op dat soort momenten had ik wel een beetje haat aan de parcoursbouwers. Maar uiteindelijk kwam ik steeds dichter en dichter bij de finish. En dan begin je ook weer wat hoopvoller te raken. Als je ziet dat je nog 20, 15, 10 kilometer moet, begin je ook een beetje af te tellen. En begin je ook wat meer weer te genieten van die afdalingen die je voor je neus hebt. Van die ellenlange gravelpaden, gewoon 2 baans breed waar je alle ruimte hebt. En waar je ook gewoon niemand tegenkomt. Hier nog een mooi technisch klimmetje waar de mannen voor mij allemaal bijna af moesten stappen. Maar ik gewoon lekker omhoog met die cross skills. En dan zijn we inmiddels eigenlijk al bijna tegen het einde van mijn Tracta-avontuur. Ik heb er zo'n 9 uur en 15 minuten over gedaan. Nou, we zijn nu een minuutje of 13 aan het kijken. Dus het is voor jullie een stuk korter dan de Leidersweg die het voor mij was. Maar zelfs die laatste afdalingjes, daar weet ik nog wat plezier te maken door wat leuker te spelen met de lijnkeuze. Want er is altijd meer dan 1 lijn, vergeet dat niet. Zoek vooral de juiste en je eigen. En dan tegen het einde zit ik nog met deze dame een koppeltijdritje te rijden en weten we de finish te behalen. Lekker koelie! Gefinished dus, terwijl ik daarna op zo'n zitzak hier lekker even uitgerust heb. Wat eten, wat gedronken en dan uiteindelijk is het tijd voor een douche. Recap is... dit is vooral echt heel mooi om hier te fietsen. Zeker om hier te gravelen. Enorm veel gravel, mooi gravel. Enorme hoeveelheden aan brede wegen waar je je plezier echt op kan. Mijn favoriet zijn vooral de lekkere glooiende binnenlandse wegen. Die taaie, steile klimmetjes. Ja, dat is niet echt mijn favoriet. Die mogen aan iemand anders gegeven worden. Dus daarvoor zou ik niet zo 1, 2, 3 terugkeren. Maar het is wel een prachtige plek, prachtig weertje. Ik had iets moeite met de hitte. Er zat zo'n 15 graden verschil tussen de start en de finish. Maar we hebben het weer overleefd. En volgende week is het alweer tijd voor het volgende avontuur. Dus vooral tijd om te herstellen. En dan zie ik jullie bij de volgende.